Ik heb lekker geslapen. Maar nu eerst een lekkere boterham met pindakaas. En dan zijn jullie klaar voor een nieuw avontuur van Bert Wasbeer. Dit is het woud Wintergroen. Vredig, rustig en sereen. Totdat Bert Wasbeer wakker wordt. Gelukkig maar dat zijn vrienden altijd voor hem klaarstaan. Het leven voor de wasbeertjes zou er een stuk makkelijker zijn zonder Cyril Snow. En Cyril's leven zou een stuk makkelijker zijn zonder de raccoons. Wasbeertjes spelen dubbelspel. Vaak ligt in het voorjaar al de kiem van die heerlijke dromen die we in de zomer koesteren. Zoals profsporter worden, profhonkballer, zoals Bert en Cedric graag willen. Een lastige lage bal naar Bert Wasbeer die een prachtige streep gooit. In de handschoen van Cedric Snow op het eerste honk. En zo heeft dit illustere duo wederom een prachtig dubbelspel op zijn naam gebracht. Wat een koppel, wat een perfect paar. Hé, gooi eens de hoge, Cedric. Oké. Los, los. Oh, wauw. Oeh. Alles goed, Bert? Niks aan de hand, hoor. Alleen een beetje hoofdpijn. Hey, wat gebeurt daar? Kijk maar op de poster. De duivelse dikbillen komen hier volgende week een klein provincietoertje maken. De duivelse dikbillen? Wauw, dat zijn de beste. Hoewel ze natuurlijk zonder Charles Urbanus wel wat minder zijn geworden. Weten jullie toevallig een plaatselijk talent hier in de buurt rondlopen? Nou en of? Er lopen hier een paar kanjers rond. Nou, meneer Dikbil is persoonlijk zeer geïnteresseerd in nieuwe spelers. Hij heeft een dik, vet contract klaar liggen voor een speler die Urbanus kan vervangen. En de Dikbillen zijn heel blij met wedstrijden tegen kleine plaatselijke teams die... Echt waar? Oh, ongelofelijk! De duivelse dikbellen komen naar Woud Wintergroen. Wanneer? Zaterdag. Wij komen. Daar mag je op rekenen. Eredivisie, we komen eraan. Jahoe! 1-2, 1-2, 1-2. Oké. En nu nog 1000 keer voor de buikspieren. Kom op, jongens. Bert, ouwe jongen, neem je het niet allemaal een beetje te zwaar op? Ja, Bert, we gaan honkballen. We gaan niet bij de marine. Oké, 500 keer dan. Maar vergeet niet dat dit jullie kans is. Zaterdag moeten we spelen en we maken een kans dikbil te worden. Wij, zeg je, Bert? Ja, Cedric en ik. Oh, daar schiet me iets te binnen. Melissa, kun jij de training even overnemen? Dan haal ik eventjes de andere helft van het historische duo. Haha, hey, Cedric. Ik zonder Cedric is als pindakaas zonder sambal. Kampvuurtjes zonder gitaar. Bert zonder capsules. Hoog, hoog, laag. Hoog, hoog, laag. Jay, pap, hoog, ben je aan het trainen? Hoog, laag. Stomme aandelen. Zijn ze niet hoog, dan zijn ze wel laag. Ik weet ook niet wat ik er verder mee ga moet. Ik ga trainen, pap. Er is geen pijl om te trekken. Prima, jongen. Er is een grote wedstrijd zaterdag. Mooi. We kunnen een groot contract krijgen. Een groot contract? Waarom zeg je dat niet meteen? Goh, pap. Ik wist niet dat je honkbal zo leuk vond. Zeker een grapje, jongen. Een honkbalveld heeft de vorm van een diamant. Een diamant is een geld waard. Maar... wat zie je eruit, jongen? Wat is er mis, pap? Jongen, je lijkt wel een lek ballonnetje. Je moet trainen. Wat spieren ontwikkelen.
Je moet er net zo goed uitzien als... Mijn winstcijfers in de dagbladen. Het grote geld gaat altijd naar de grote jongens, Cedric. Nou, ik weet niet hoor, pap. Cedric, je wilt toch prof worden? Tuurlijk. Je wilt toch zeker wel een vet contract tekenen, of niet soms, hè? Jongetje. Nou, pap, geld kan me niet veel schelen. Ik wil gewoon een duivelse dikbil zijn. Dat word je ook, dat word je ook. Een dikbil met een duivelscontract. Jij krijgt de mooiste spullen die er maar zijn. Daar zorg ik voor. Nou, wat sta je daar nou, Cedric? Aan het werk. Goed, pap. Meteen dan maar. Baas, baas. Ze lopen met profcontracten te smijten. Oeh. Kijk maar hier, bij ons, hier in het woud Wintergroen. We kunnen schatrijk worden, wit of zwart of grijs. Hoor eens hier, zultkoppen. Ik zit niet de hele dag met mijn neus in de boeken, weet je. Op dit moment is Cedric al in volle training. En reken maar dat hij een basisplaats krijgt. Laten we er maar het beste van hopen, baas. Want het wordt nog een hele dobbe voor hem. Heel zwaar. Er is maar plaats voor één. Het lukt hem vast en zeker. Wat bedoel je, plaats voor één? Hier, lees het maar, baas, de kleine lettertjes. Laat eens lezen. Prof, dik willen, één contract. Maar één contract? Nou, als er dan maar één contract te krijgen is, dan weten wij wel wie dat wordt, hè? Of niet soms. Nou en of. Oh, jonge jongen, stel je eens voor. Bert Wasbeer en Cedric Snauw als profhonkballers. Het dynamische duo. Portretjes bij de kalgenblaadjes. Al die geinige handtekeningjagertjes naar uitwedstrijden in zo'n benauwde stinkende bus. Haha, het is te mooi om waar te zijn. Oh! Deze kant boven. Henk, voorzichtig met dat ballonnen kanon. Denk om je poezelige deentjes. Oh. Hier even tekenen, filler. Mazzel. Een ballonnenkanon? Wat moet jij hier nou weer? Ik kom voor Cedric. Die is bezig. Laat ze op. Bezig? Maar we zouden vanmiddag samen gaan trainen. Mooi niet. Wat? Maar we zijn een ijzersterk koppel. Onafscheidelijk. Vroeger misschien. Lees dit maar eens goed. Dat was dikbillen met één contract Eén contract? Maar één contract? En Cedric is zijn vormen aan het opkrikken. Om dat ene contract te krijgen. Wat? Ik geloof u niet. Cedric zou me nooit in de steek laten. Hé, pap. Wat een prachtige outfit. En die geweldige apparatuur ook. Cedric. Dus Cedric gaat voor zijn eigen kansen trainen. Wat ben jij intelligent. Nou, apparatuur of niet. Als er maar één contract is, ga ik dat winnen. Want ik ben de allerbeste speler van Woud Wintergroen. Onvoorstelbaar. Hoe durft die? Cedric, je valt me tegen, jongen. Pap, wat gebeurt er? Wat bedoelt Bert nou dat hij de beste speler van het woud is? We spelen samen, toch? Vanaf nu niet meer, zoon. De duivelse dikbillen hebben maar één vacature. Eentje maar? Ja, en die ga jij opvullen. Tjie, Bert, tegen mij? Ik kan het niet geloven. En dat na al die jaren dat we samen gespeeld hebben. Hoe durft hij, hè, jongen? Nou, goed dan. Als er een contract te winnen valt, zal Cedric Snauw het voor zichzelf opeisen. Ja, mooi niet. Cedric en ik zullen nooit meer vrienden zijn. Ach, Bert, het is vast allemaal een misverstand. Nee, dit heeft niks met verstand te maken. Cedric heeft de goede spullen. Ballenkanon, werpkooi, kleding.
En zeg nou eerlijk, wat heb ik nou? Talent? Ah, maar geen apparatuur. Alleen talent! Ja, natuurlijk! Veel talent! Aanwijsbare aanleg! Een werparm als een lepel blijden! De blik van de paashaas! En een sterke trainer, Bert? Oh ja? Wie dan? Ik! Jij? Wat weet jij van honkbal? Nou, dat je hard moet trainen, gedisciplineerd en dat je moet samenwerken. Ja, samenwerking. Tussen mij en mijn talent. Ik, Bert Wasbeer, de nieuwe ster van de duivelse dikbellen. Huh? Wat moet jij hier? Is je ballonnenkanon geëxplodeerd, hè? Oh ja, dat moest ik je nog zeggen, Bert. Ik heb Cedric gevraagd ook mee te trainen. Wat? We moeten tenslotte met z'n allen spelen. Niet als het maar om één contract gaat. Laten we er maar mee stoppen voor vanmiddag, Melissa. Ik maak toch alle homeruns met al mijn krachtige stootslagen. Ja, sorry, Melissa. Ik ben ook te moe om te trainen. Er zijn vanochtend zoveel van mijn ballen over straat gevlogen dat John Bernard van Meteo Consult dacht dat het sneeuwde. Oh! Hoor eens, jongens. We moeten elkaar helpen in deze wedstrijd. Wordt het geen tijd om de strijdbel te begraven? Oh, oké. Tussen haakjes, Cedric. Veel geluk aanstaande zaterdag. Dank je, Bert. Want je zult het nodig hebben. Gek. Iemand zei me laatst dat jij zaterdag niet mee kon doen, Bert. Je bent zo houterig dat ze je misschien als knuppel zouden gaan gebruiken. Toevallig is er maar één persoon in Woud Wintergroen die een internationale ster gaat worden. En dat ben ik. Oh ja, knuppel. Absoluut druppel. Doe nou, jongens. Jongeheer Cedric, uw vader wil dat u onmiddellijk thuis komt. En wel pronto. Uw slaginstructeur is zojuist gearriveerd. Slaginstructeur? Ja, Charles Urbanus. En hij heeft geen zin in wachten, jongeheer. In dat geval kom ik maar meteen met jullie mee. Dag, Melissa. Welkom, honkbalvrienden, bij deze belangrijke wedstrijd. Mijn naam is Mart Sleets en het wachten is op de duivelse dikbellen. Cedric, alles uit de kast vanmiddag. Want na deze wedstrijd... met die dikbil. In verband met mijn zoon, Cedric, die werpt als een vrouwtjesmuis, loopt als een teefje en lijkt op een roze kraantje... Zou ik u willen zeggen dat dat contract al vergeven is? Meneer Dikbil zegt dat hij dat wel uitmaakt. Ja, natuurlijk. Natuurlijk. Spelen maar! Eerste slagman voor de wintergroen wervelwinden is Cedric Snow. Moet u mijn zoon maar eens zien, Dikbil. Zijn naam komt nog eens op een mannengeurtje. Een mooie streep langs het lijntje en Snauw is veilig op één. Prachtig, Cedric! Je staat er net zo mooi bij als mijn rentepercentages. En nu staat Bert Wasbeer op de plaat.
Dat kan wat worden, jongens. Eén slag! Daar komt de bal. Mooie klap van Bert. En beide lopers veilig op de hanken. Het is nou jullie slagbeurt. Haal Cedric binnen, maar laat die wasbeer ergens sneuvelen. Begrepen? Ja, baas. Wat ongelooflijk stom van die wasbeer. Om mee te doen. Nou mensen, met Hammy zeugaanslag en de wervelwinden staan onder druk. Er zijn twee honken bezet en nog helemaal niemand uit. Daar komt de bal. Nee, daar komt de bal. Oeh, dan lopen zij mooi van de honk af. Oeps, drie dubbelspel. Ongelooflijk, wat een klunzig gedoe. Ga dat veld op en maak het in orde. En nu de gelijkmakende slagbeurt voor de dikbellen. Doe nou jongens, we zijn samen een team. Een hoge bal richting korte stop. Kom op jongens, kom op. Wat een prachtige vangbal. Deze korte stop heeft geen vlindernetje nodig. Een geweldige klap. Maar de wervelwinden weten er weg mee. Eén uit. Maar er is een dikbeel binnen. Ongelooflijk. We staan hier te honkballen, niet te touwtrekken. Nou mensen, gelukkig heeft Melissa Wasmeer de schade wat kunnen beperken. Oh, hij gaat uit. Hij gaat... Is uit, een lage bal richting een korte stop. Gemeen mannetje. En zo komt de beste dikbeel. Aanslag. 1000 bommen en granaten. Wat een enorme dreun. Zoiets heb ik nog nooit gezien. Wat een vangbal. Het is eigenlijk meer een wangbal. Het begin van de 9e inning en Wintergroen staat 5-0 achter. Dit wordt hun laatste kans. Ze gaan op voor hun slagbeurt. Laten we eens praten, jongens. Ja, als Cedric tenminste een keertje wil luisteren. Hoor je wel wat je zegt? Als jullie je niet snel gaan gedragen, verlies je niet alleen een contract, dan verlies je veel meer. Melissa heeft gelijk, jongens. Samenwerking is alles. En het is nu onze laatste hoop. Vooruit dan. Ja, geef hem wat doen. Zet hem op. Oh, dit team heeft vleugeltjes gekregen. Twee runs en alle honken bezet. Kijk naar de baas. Hij geeft een teken dat je moet stelen. Nee, wacht. Blijf op je honk. Nee, toch een honk stelen. Hè? Andijvie slaan? Binnen! Geweldig gestolen. Nu staan de wervelwinden nog maar 2 punten achter. Pennetjes pakken, dikbeel. We naderen het einde van de 9e inning. En nog steeds staan de wervelwinden tegen de verhouding in met 6-5 voor. Het is een simpele hoge bal. En er is er 1 op de eerste honk aangekomen. Oeps. En dat is dan eentje weg. 2 uit. Eén slag, 1. Laat hem maar slaan, Melissa. Dan vang ik hem wel uit, hoor. 2 slag, 2. Geef me de kans, Melissa. Laat hem maar slaan. Gooi hem uit, Melissa. Oh, ik heb hem. Los. Laat mij maar. En daar komt de derde uitje aan, mensen.
Oh, maar wacht. Wat een botsing. De bal hobbelt weg. Rond naar links. En daar komt de gelijkmaker binnen. En de winnende loper is er vlak achter. Een streep richting de thuisplaat. Binnen! Oh. Verloren. Ja, alles. De wedstrijd, het contract, onze vrienden. We moeten ze onze excuses aanbieden. Ja, en dat doen we samen. Ja, we zijn tenslotte een dynamisch duo. Maatje? Dus het contract gaat door, ja? Meneer Diekbiel zegt, hij wel. Wij weten wel wie dat contract krijgt, hè Bert? Ja, Melissa krijgt het. Belachelijk. Je hebt juist gespeeld, Melissa, maar... Precies. Het is voor... Voor u. De dikbillen stikken in de goede spelers, maar meneer Dikbil vindt dat het team een agressieve trainer nodig heeft. Iemand als u? Ik? Ja, natuurlijk. Waar is mijn contract? Wat? Dat is een schijntje. Waar is mijn miljoenencontract? Alleen spelers krijgen die? Wat? Maar goede spelers zijn er zat. En een trainer als ik zie je maar één keer in je leven. Bergen geld heb ik aan deze wedstrijd besteed. Bergen geld. En dit is alles wat ik eraan overhoud. Een kleine emmertje niet. Fromage. Dikbil, kom terug. Moet je een ballenkanon? Ik heb er één. Zet GHN. Hé, Cedric, makker, sla eens een hoge bal naar me. Oké, Bert. Ga maar een flink eind naar achteren. Melissa staat op één. Oké. Hé, Dikbil. PC-bril.